Vorige uur met weer een hele storm. En dan had het waar, ik weet wel een jestig karakter aan de andere kant. Dat liep ik wel mijn tijd met de zinnen erbij. En de hege temperaturen. Maar het is daar gewoon dien met die hege temperaturen. We gaan weer richting een winterweekend. Nou ja, eerst maar eens naar juni en vannacht. Buien en een temperatuur om bij de 3 of de 4 graden heen. Vierde is nog altijd niet krachtig onthudde wind. Die komt uit het westen en het zuidwesten waai. In het watergebied betekent nog stormig in buien, windsteden. Dus een waarschuwing voor het verkeer. Maandag, ik buien. De zinnen komt er ook wel eens even bij, denk ik. En buien, maar komen ze op hagel, wie het sneeuw die buien krijgen, een winters karakter. Hoe daar een temperatuur om bij de 4 of de 5 graden heen. En dat is al flink wat lager als jood. En de wind die komt uit het westen en het zuidwesten waai, matig en krachtig. En ik moet zeggen, in de juntijd nacht ik nog altijd van die winterse buien, maar een temperatuur om bij 0 graden heen. Dus kan het hier en daar wel eens even wat glad worden. Ja, en als we vooruitzoeken, komen we een waarzitje in, een toosje en vrijheid, maar winterse buien, staren gewoon een linnig maar sneeuw, maar ik wil eens even nog een mix van rein. En vierde is de temperaturen om bij de 4 graden heen. Misschien 2 of 3 op vrijheid. En in de nacht een lichte frost, maar in de nacht van vrijdag op sneeuw matige frost op plakken, steeds met min 5, min 6 graden. En dan zou het in het weekend nog wel eens even wat kouder worden kunnen. Het zal duidelijk wezen, de winter komt weer om. Maar voor hoe lang? We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.